Stel niks van. Nummer 12 nummers. Ja. Plus 1. I like fire als de of Fang als de server. Maar zijn we zo snel klaar? Nee toch? Ja, maar jongen. Dat is leuk. We vallen gelijk weer in dezelfde modus operandi. En dat heb je heel vaak met Fries. Met taal bedoel je? Met taal, ja. Met jou in het Nederlands en met de rest van maar in het Fries wat door elkaar heen. Als we namelijk in het Fries praten, dan hebben we het tussen deze twee man. En als we in het Nederlands praten, dan had het blijkbaar... Dan maar hier denk ik. Dan moet ik Dan maar hier denk ik. Oh, dat is voor mij hoor. Vanmiddag gaan we wonen. En we gaan eerst een uur gaan bij een koffie drinken. En nu ben we los naar 22 uur. Dus we hier in deze samenstelling 22 uur net zien. Nee, dat klopt. Hoe weer het? Nou, dat is wel bijzonder. Ja. Maar ik herken dus al again. Dat is wel. En zie meer ik loop, want ik ben de eerste. Maar 23 uur. Wat een periode, joh. Dat moet ik zeggen. Dat is een levensserie, ja. Maar je valt al heel snel weer in iets wat heel bekend is of zo. Herkenbaar heat-tech. Ja, precies. Ik bedoel, het is niet onwennig of zo. Nee, en grappig, gewoon, dat is natuurlijk al je gewoon persoonlijk automatisme. Maar als je in muzikaal jongen, dan is het eigenlijk gewoon weer, wie speelt 12 minuten of zo. En dan had het ook al weer te pakken. Dus dat is Ja, maar dat is wel even spannend. Want die muziek, dat is een soort idee. Dat iedereen in de kop zet. Maar dat moet wel weer even een 22 hier fysiek weer iemand de posten. Ja. Dat iedereen zijn rol weer vindt. En dat kan soms heel apart uitpakken, weet ik van horen bands. Dus ik denk van, wat klopt dat helemaal mee? Zo ging het niet. Zo ging het niet. Maar dat kon echt heel makkelijk voor Maar mij. ik ben gewoon fysiek bang. 22 jaar later natuurlijk, dus dan denk je van ja, misschien is die stem, die is natuurlijk ouder worden, dus die zakkert of zo, dus die hege noorden, ja, dat wordt niks. Ik ben nog benieuwd, ben je nog eens hoe dat gaat. Nick hier alle muziek op digitaal. Dus die had gewoon een heleboel op Dropbox geklapt of op WeTransfer. Dan hebben we gewoon bedeeld met z'n allen. Dan hebben we even een soort, iedereen had wat voorkeuren doen en van nou, wie maar dit listje even aan de gang. Nou, iedereen heeft voor zichzelf thuis wat oefening. Ja. Ik liet gewoon oorloggie gewoon muziek even op de WeTransfer set. Dus ja, daar komen we mij los. Dat kon de trein van hier alleen net, hè? Dan moesten we bandjes op de helft sturen. Een liefhebber van in die tijd, die hier alle demo's en bandjes en cd's die ooit op digitaliseert. Dus en die hier een keer blijkbaar een keer naar je opstuurt. Ja. Nou ga ik dat gewoon weer op Hudde Skief zetten en zo zit het al hier in de computer. En ik weet nog wel dat ik die voor de eerste keer zeg. Doe eens een soort kaltij, jongen. Wat zo best kennen jij. Dat hiet niet hier al. Ja, Zo'n Elvis-periode. Ja. Ja. Ik zit bij vak in de klasse en Geert, de eerste bassist, die tek mij docht op 4 mei. Die wen ik bij in de stritten, dus die konden kwam een beetje en toen had die leraar, die had meestal binnen gezocht, die zei, die vond de dacht van nou, dat is misschien wel een leuk groepje. En dus ik weet nog inderdaad dat ik die voor de eerste zeg. En, dat was dan ook in het muzieklokaal, ja, of niet? Ja. Gewoon de eerste keer dat de schoolband bij elkaar... Ja. Bij de Witte Vleugel. Ja. Op een gegeven moment, eerst ziet er dus meer mensen bij en op een gegeven moment toen we van mij sjouwen. En toen dienen we op een gegeven moment mij onder het Fries popconcours. En toen we als jongste band hebben we dat toen won. En dat was natuurlijk wel een moment in Dokkum weer, in Bolwijk in Dokkum. En dat is wel een moment dat je denkt van wow, dit is wel, dit is wel mooi. Ja. Moet maar niet meer ophouden. Ja. En we waren hartstikke jong, want ik weet nog dat Fokker Sinheid, die had dus toen heen gebracht. En toen, die had dus, sorry, nog een keer. Fokker Sinheid, die had dus vast mee heen gebracht. Nee, er was een omke, sorry, ik ben even er was een omke van de Geert, Uncle B, Onkel Bindert. En die had dus toen heen gebracht. En ik weet nog dat er dus toen oneind, het won hier, had dus tracteren op een glas cola. Zo jong, dat bleef hier. Niet glas? De delen was het voor jou? Ik weet nog dat toen die we dus mij aan de Lietse Prijs. En toen moesten we dus, die we mij aan de voorronde. En toen weet ik nog dat Klaas Land vast mee, die zit eigenlijk bij. Klaas Land is de manager van Sterwelte. En die zit vast mee in de jury of zo op een manier. En toen werd die list bekend. Van waar al je dus naar de finale gang. En toen had het leuk zijn van zet de jongens maar als laatste. Want dan kunnen ze even lekker in die spanning zitten. Hadden ze er wat op in. Wie eigenlijk een familie zelf een leven op zich, zeg maar. Je bent ook letterlijk in het Boeteland geweest, dat ben ik avontuur met Jan Switters.
Maar gewoon dat we gewoon op paard winnen, van mijn gevoel elk weekend. En of oefenen of spelen. En ik zei dat van het weekend nog tegen mijn oudste dochter. En wie dient er gewoon bij? Wie in squallen en dan, ja, dat oefenen en dat spelen, dat zit er ook gewoon bij. Ja. Dus dat wie gewoon, ja, dat wie leven toen, op dat moment. Ja. Wat was je hoogtepunt vandaag? Nou, jemig. Ja, ik vond het gewoon geweldig dat we in het clubcircuit dat we gewoon toeren en dat we regelmatig bij Lotje IJzerman en Fons Dellen en bij de radio, VPRO, bij Henk Westbroek, wat hadden we al je die in, prachtig, geweldig. Ja, en het leuke is gewoon, als het ouder wist, dan is het senior, nou het senior, dat is net zo lang of zo. Maar we gaan ongeveer alweer in totaal bestien. Dus als het jong bent, dus maar je is vanaf 15 jaar, dan is dat heel lang. Dan is dat echt eigenlijk oneindig. Ja. Dus ik weet wel dat ik toen de amp stappen, nou dan ben ik wel echt senior van de kaartbest. Dat ik op nee zitje moest van waar ik eigenlijk weer. Ja. Echt serieus. Zingeving. Ja, want ik kon altijd mijn view doen kwijt. En daar had ik heel lang naar zocht hoe dat we vinden moesten. Wow. Ja. Hoe bist u erbij komen? Letterlijk. Nou, we kregen ook Dokkum en ik ben geboren in Dokkum en toen moesten ze naar je bassist en toen hadden ze me gewoon vrij. Ja. Ik ben al een hele grote fan van hun en ik ben er toen in Grijns. Toen op mijn jongen, toen moesten Arend en Nick, die moesten even met mij praten. En ik denk, ik ga het door en gewoon die vrij als bassist. Dus vandaar. En ik zit al in een orenband, zeg. Dus, Ben je denk je, als het om weer rond is, wat zit dan het gauwst in gedachten? Ja, Litouwen. We winnen toen naar Litouwen met Jan Switters. Een weekend hebben we de 12 optredens dingen en dat weer gewoon 24 uur in het busje en met Jan Switters, dat is natuurlijk een topkerel, die hier erbij met zijn grote but en die weer geluidsman en rieden en drinken en gewoon de volgende morgen weer fris. En op de radio daar met knotsgek publiek en dat weer een geweldig avontuur vond ik dat. En dat vond ik wel een van de hoogtepunten met de amp. Ja. Ben ik in Denemarken geweest, maar dat weer echt leuk. Maar dat Litouwen weer toen ik kreeg, los van de Sovjet-Unie, en dat werd heel bijzonder. Die meesten weer, je zat trots dat ze een westerse band uitnodigden en iedereen wil je paspoort channelen en dat soort dingen. Dat is echt gekkenhuis weer. Ja. Is nog wel toen we daarna hebben rondwien en net zo lang daarna die hebben we een optreden ergens in het land. Ik weet niet meer, volgens mij in Grijns. Maar daar staan een beetje een bleu publiek. En dat weer zo'n totaal andere ervaring toen, dat wie zuur zit van. Ja, dat weet ik zo. Oh nee, dat weet ik nog wel. Ja, Paradiso, hè, voorprogramma. Nou ja. Ja, ik denk wel, ja, de voorprogramma's van bekende bands is natuurlijk altijd leuk. De Fall in de Oosterpoort. Ja, één keer wel, één keer niet. Ja, dat is leuk om gaandeweg later, 10 jaar na dato zeg maar, dat je om zo'n collega vertelt dat je ook een beetje speelde. En leuk, ja, dat was leuk. Dat was wel aardig. Voorprogramma voor live en dan horen ze het niet en dan vragen ze nog een keer. Ja, maar was er in Nederland ook een band die live heette? Nee, de live van die Ed Kowalski. Ja, dat is toch wel grappig. Ja, en mensen die gaan zien die zijn die refereren daar natuurlijk om. Oh, daar hebben we die zanger weer. Heel idioot zijn ze dan. Omdat ik natuurlijk altijd op het podium waardig fysiek in de weer ben. Dus, nee, als jij begonnen bent. Als wij invallen. Oh, sorry. Ja. Oké, komt ie. Toch?